Het had even door, maar de rest liep het weerom in haas. Na het krappen van de brede coalitie van onder andere Frisse Wind, D66 en de SP deze simmer, leidt er nou een nieuw programma. Screunt toch een nog bredere coalitie van CDA, VVD, ChristenUnie, GroenLinks, D66, Hazen Belang en de PvdA. Je kunt ervan zeggen wat je wilt, maar het is hier de afgelopen 2,5 jaar toch wel onrustig geweest. Dus met dit document denk ik dat we weer op een rustige en stabiele manier vorm gaan geven aan de Hallingen toekomst. Ja, is dit stabiel? Want de versnipperieën met zoveel fracties, dat blijft. Ja, dat blijft. We hebben hier 10 fracties op 17 raadzetels, dus enorm versnipperd. Maar dit document is onderschreven door 7 fracties en het wordt gesteund dus door 12 raadzetels. En dat is een brede meerderheid, dus stabiel. In het document staan de verschillende actiepunten. Like is het aanpakken van de sociale achterstand van jongeren in de gemeente. Ik moet er een kader komen bij de afval van Omrint, zodat afval over het water onvierd worden kan. En de Zuterige Willemshaven moet opknapt worden van de Tallship Races van 2014. Ik ben heel erg blij dat ze tot een race zijn gekomen. Zou je dit ook een beetje als een afsluiting van de Aronde, 2 roerige jaren? Dat zou mooi zijn. Ik zie het wel als een nieuwe stap naar rust, naar normalisatie, naar normale verhoudingen. Toch bleef de situatie om Frisse Wind heen. De driekoppige fractie verschijnt zo'n september al niet meer op de rietskeerkomsten. Ze steken haar tiert en rietsvergoeding in een eigen onderzoek naar de uitstoot van de afvalovens, zeggen ze zelfs. Een reactie op het nieuwe programma krijgen we dan ook net. Goeiedag mevrouw Stevens. Ja. Ga je de nieuwe... Ik wil niet op camera. Je wil er net reageren? Nee, sorry. Er is niets tegen te doen, daar moet ik me dus bij neerleggen. Ik vind dat lastig verteerbaar, heb ik ook al eerder gezegd. Maar het is niet anders, dus ik moet het ermee doen. Maar hoe lang ken je staan nog terug in? Ja, daar is verder geen maat aan. Het rietsprogramma wordt op 28 november in een extra rietskeerkomst bepraat.